Ja. Even stilte in de zaal, hè? Want ik heb geen. Dit moeten ze doen. Columbus. Ja, ik heb wel eventjes een dingetje nodig straks. Oké, begint u maar met uw pleidooi. Oké. Mari Mari Compouche. Mari Mari Powani. Hallo allemaal. Edelachtbare. De techniek van vandaag. Sorry. Ik ben vandaag hier aanwezig namens alle inheemse volkeren van de wereld. We hebben al 529 jaar last van het kolonialisme. Dagelijks worden onze rechten geschonden. Weet u wat dit is? Deze band? Voor een Mapuche is het een trarilonco. En voor een Diaguita is het een wieltje. Als het zo gedragen wordt zoals nu geknoopt, betekent het dat de tijd van praten voorbij is. Er is geen dialoog meer mogelijk. De strijd is de enige uitweg. Maar vandaag zal ik hem zo dragen. We staan vandaag open voor dialoog, voor verzoening. Maar verzoening komt niet zomaar. De misdaden in het verleden moeten berecht worden. En zo ruimte te kunnen maken voor dialoog. En daarom vragen wij u om deze persoon daar te berechten. Het woord is aan u, edelachtbare. Mag ik horen wat deze persoon allemaal voor zaken heeft uitgehaald? Nou, volgens mij is het duidelijk. Als je het omdraait, dat zegt al genoeg. Ik heb geen woorden meer nodig. Kunnen we ze even noemen voor iedereen? Wat heeft hij allemaal gedaan? Hij ging voor goud. Hij heeft genocide gepleegd. Wat is genocide? Wat is genocide? Oh jee. Als ik het goed heb, is je maakt het wel moeilijk. Genocide is gewoon volkerenmoord. Volkerenmoord? Volkerenmoord heeft hij gepleegd. Oh, oké. Wat heeft hij nog meer gedaan? Verkrachtingen. Ik hoorde de borsten van de vrouwen gesneden vandaag. Oké. Het ergste van alles is dat hij ziektes heeft meegenomen. Oké. Allemaal met opzet, met voorbedachte raden? Dat niet zozeer, maar het is wel gebeurd. Mensen zijn eraan dood gegaan. Okay. Wat heeft hij nog meer gedaan? Hij heeft leugens verspreid. Leugens om goud mee te kunnen nemen. Weet je wat de Mapuches zeiden toen de blanken aankwamen en goud wilden hebben? Ze hebben goud in de mond gegoten. Omdat zij wisten, als dit stap 1 is, de volgende stap zijn we ons land kwijt. En dat wilden ze niet. Nou, dan ga ik even het rechtboek erbij pakken. Nou, misschien kunnen we allemaal een beetje stemmen over wat we denken dat we met heer Columbus moeten gaan doen. Klappen geven! Ja. Want wat heeft hij gedaan? Hij is ergens naartoe gegaan. Hij heeft mensen vermoord. Hij heeft goud geroofd. Hij heeft slavenhandel begonnen. Hij heeft mensen als slaven in de zilvermijnen laten werken. Hij heeft mensen vermoord en leven begraven en de honden laten. Dus ik denk dat het niet zo heel moeilijk wordt om even te vertellen dat wij proberen alles weer terug te moeten gaan geven. En de balans, want rechtspreken is de balans, hè. Dus de balans mag niet uithangen naar één kant. Ja, hij hangt hoor. In ieder geval, we gaan Columbus gaan we nu veroordelen
tot piñata-straf. Straf hem! Oh, mogen die kindertjes ook niet even... Ja, de kinderen mogen ook. Ja, jullie mogen om de beurt allemaal even. Ja, goed zo. Indigenous rights! Slaat die gezicht maar af. Oké, dus Columbus die is vanaf vandaag geen held meer. Ja, heeft iedereen geslagen die, of zo wil iedereen nog even? Nee. Ja. Oké, dan gaan we naar de volgende. Zijn jullie uitgeslagen? In de piñata zitten dus allerlei zaken die Columbus ook heeft gestolen uit de grond. En die gaan we dus allemaal weer terugbrengen. Dus we moeten ophouden met de aarde leegroven en de aarde een beetje wat rust gunnen. Ja? De volgende beklaagde, dat is, eens kijken wie hebben we hier staan. Ah, Jan Pieterszoon Koen. Oké, laten we eerst eventjes het pleidooi horen. En eens kijken wat we allemaal te weten kunnen over deze Jan Pieterszoon Koen, wie hij was en wat hij allemaal heeft uitgehaald. Willem Koning, ik heb hier opgeschreven een directe getuigenis van een van de nazaten van Banda. Zijn naam is Ridwan Orella. Waar ligt Banda? Waar ligt Banda? Dat ligt in wat nu Indonesië wordt genoemd. Aha. Bij de Molukken. En de Banda-eiland is ja, ik denk ik moet natuurlijk de rechter toespreken. Nee, oké. Nou ja, ik heb hier een getuigenis van een van de nazaten van de Banda-genocide die door Jan Pieterszoon Koen is gepleegd. En hij kon er niet bij zijn en hij heeft gevraagd of een van ons het voor hem kan getuigen. Dus dat zal ik nu doen. Ja. Jan Pieterszoon Koen. De man die met zijn inzet de VOC als eerste multinational brandmerkte wereldwijd. Hij die geportretteerd wordt als patriot, held des vaderlands. Hij die verantwoordelijk is voor rijkdom die Nederland welvarend heeft gemaakt tot de dag van vandaag. Hij die gewetenloos de levensadem, de zielen van mijn voorouders en de bevolking van Banda uitmoorden voor de rijkdom, monopolie op nootmuskaat en foelie ten koste van. De VOC, de eerste multinational die in 1637 een beurswaarde had van 7,5 biljoen euro, omgerekend naar nu. Zo, dat is niet niks. Dat is zelfs gelijk aan wat 17 van de grootste multinationals vandaag de dag in 2021 bij elkaar opgeteld hebben verdiend. Zoveel geld. Deze eerste wereldwijde multinational werd rijk door een ongekend bruut systeem die culturen, religies en samenlevingen heeft vernietigd omwille van het verkrijgen van niets meer dan rijkdom. Eeuwenlange geschiedsvervalsing met als doel dat ons verhaal, de waarheid, nooit boven water zou komen. Omdat wij slechts een vage herinnering zouden zijn vanuit het verre koloniale verleden. Van 1621 naar 2021. Precies 400 jaar geleden dat de genocide, de waarheid, de slagpartij heeft plaatsgevonden op Banda.
Voor 400 jaar lang werd er gezegd: er bestaan geen originele nazaten van Banda. Samen met 2 andere nazaten hebben wij een tegengeluid gegeven door mee te werken aan het boek Banda. Als directe nazaat vertel ik u vandaag de dag dat de leugen stopt. Hetgeen wat Jan Pieterszoon Koen wilde bereiken is hem niet gelukt. Want wij als directe nazaten van Banda zijn er nog, ademen nog, leven nog. Waarvan het ironisch is dat wij samen met vele anderen in de achtertuin verblijven van diezelfde kolonisator. Ons verhaal zal blijven bestaan. En de overwinning zal aan onze zijde staan. Vandaag, morgen, voor altijd, zolang wij nazaten van Banda nog leven. Dankjewel. Nou, wat een verhaal. Wat een verhaal. Dus deze man is dus eigenlijk helemaal niet zo'n geweldige held. Als, nou, dat wordt Piñata straf. Wie gaat het beginnen? Ik zag iemand die daar al stond te springen hier. Kijk eens. Ja, kom eens daar. Oké, dat staat er. Jan Pieterszoon Koen. Hoppa. Geen medelijden, hè? Kinderen, Chiro, kom. Theo, hou me dan! Kapot maken. We gaan alles wat in die piñata zit teruggeven. Alles wat geroofd is. De geschiedenis. Niet van één kant bekijken, maar het echte verhaal vertellen. Wow. Zijn neus, ja, zijn neus. Ja. Pas op jongens, pas op, hij slaat hard hè. Oké, laatste, dan die jongen, dan zie je die kinderen. Wow, oké. Even applausjes voor Oké, die kinderen kunnen nou nog. De kinderen. Ik heb een Ja, in de piñata zitten dus ook de spullen die geroofd zijn, hè? Dus het nootmuskaat. Kijk eens. Chiro, En de klaar. Ja. roof wat terug. We geven het terug aan de aarde. De tijd van de piraterij en roven is langzamerhand voorbij. Gaan jullie nog... Oh, hij is al helemaal... Nou, dan mogen jullie de volgende slaan, ja? Er valt niet zoveel meer te slaan. Ah ja, hoor je hem huilen? Yikes. Oh! Chiro, kapot. Doe kapot. Ai! Oh! Wow! Geef hem een trop! Weg met Koen, ja dat Koen. Oké, nog 2 dan. Jongen, daar nog 2 achter. Achter nog 2. Frustratie uit! Die 2 kleintjes nog, ja. Dadelijk laat je ouders niet meer slaan. Hey. Oké, pas op. Nog eentje. Tanja nog, ja. Wow. Oké, even applausjes voor de mappers. We gaan nu naar een andere beklaagde. En die, dat is geen persoon, maar dat is een bedrijf. Shell. Ik ben benieuwd wat Shell allemaal op zijn kerfstok heeft. Ja. Dus Shell is dus een grote oliemaatschappij die zegt, nou we gaan het horen wat Shell allemaal te betekenen heeft in deze rechtszaak, in het tribunaal.
Oké, begint u maar. Edelachtbare. Even stilte in de zaal. Edelachtbare. Ja. Edelachtbare. En leden van de jury. Dit zijn, jullie zijn de jury, hè? Hoor, hoor, de aanklacht. De intergenerationele aanklacht van Mens en Groen tegen Shell. Ik heb hier 10 punten. Het is niet compleet, maar het zal een patroon schetsen. 1. Indonesië. Uit koloniaal geweld won Batavia Petroleum, de voorloper van Shell, gestolen land, gestolen grondstoffen en vernielde het landschap voor snellere extractie en vervoer van de grondstoffen olie. Boe! Wow. Iets harder mag wel, hè? 2. Groningen. Sinds de 60er jaren schenkt Shell wetenschappelijke inzichten dat gasextractie van toentertijd Europees grootste gasveld leidt tot gasaardbevingen, die inmiddels vele duizenden huizen hebben vernacheld en mensen hebben ontheemd van eigen huis. 3. Oké. 3. Nigeria. De aanklacht is naast massale roof en vervuiling het financieren van het geweld tegen het civiele verzet. Hier was marteling, verkrachting en moord aan de orde. In 2012 alleen in Nigeria heeft vervuild water gezorgd voor de dood van 16.000 baby's. Wacht even, had Shell eigen militairen of mensen daar? Shell heeft de Abacha, het regime van Nigeria, een dictator, geld gegeven voor het onderdrukken van het civiele verzet van de Ogoni. Oké. Dank voor deze verhelderende vraag, edelachtbare. Punt 4. Nigeria, Zuid-Afrika. Shell heeft geïnvesteerd in apartheid en het hooghouden van segregatie in eigen bedrijfsvoering. Zo hebben wij gelezen dat zij luxe toiletten hadden aangeschaft voor de witte mensen die bij hen werkten. De zwarte bevolking mocht daar niet op. Ze moesten eerst aantonen dat ze netjes konden zijn. We weten ook dat de tanks van Zuid-Afrika en apartheid, daar zat de fossiele brandstoffen in van Shell. 5. Curaçao. Curaçao, de koloniale uitpersing van arbeiders van de raffinaderij. Gelukkig hebben daar de arbeiders in opstand gekomen en hebben ze een revolutie ontketend. Maar die afpersing en de uitbuiting van de lokale bevolking is genoteerd als een misdaad. Oké. 6. Nicaragua. Wie kent hier het verhaal van Nicaragua? Het is een minder bekend verhaal dat Shell is ook van de pesticides. En zij hebben de arbeiders van Nicaragua de vruchtbaarheid ontnomen door met giftige materialen te werken, waardoor ze onvruchtbaar zijn geworden. Hier is al een lange strijd gevoerd, ook in de rechtbank. En uiteindelijk hebben 500 slachtoffers, arbeiders, de zaak tegen Shell gewonnen. Maar Shell wilde niet de rechtbank van Nicaragua erkennen. Dus mensen strijden nog steeds voort en duurt de strijd dus oneerlijk lang. 7. Argentinië. Door fracking en giftig afval dumpen op Mapuche-land wordt de bevolking bedreigd met giftig drinkwater. Ze wonen op 3 kilometer van de fracking dumping site. 8. Canada. Hier strijden vandaag de dag de Wet'suwet'en waterbeschermers tegen een pijpleiding door hun Sacred Land naar Kitimat. Een faciliteit waarin Shell de grootste aandeelhouder is. 9. Irak. Belangen in oorlogsvoering voor olie. Aan die oorlog zijn meer dan 1 miljoen mensen vermoord. En 10. Mozambique. Want we vergeten soms, naast olie is Shell ook bezig in gas. En hier in Mozambique schenden ze mensenrechten
en verdrijven mensen van hun huis. En dit is ook gaande anno 2021. Dus deze aanklacht is voor deze 10 landen, maar ook voor meer. Voor Brazilië, voor Bolivia, voor Mexico, Filipijnen, Rusland, Ierland en nog vele andere waarvoor we nu op dit moment in deze rechtbank niet de tijd hebben. Maar het is voor het land, voor het groen, voor de gevinden, de gevleugelden, de viervoeters en de tweevoeters. Voor het schenden van het hoogste wet van wederkerigheid en bescheidenheid. Voor het ontwrichten van al onze relaties tot in het macrosysteem van het klimaat. Voor belastingontwijking en oneerlijke inmenging in de politiek. De aanklacht, edelachtbare, is eentje van misdaad tegen de mensheid en al haar relaties. En wij eisen daarom ook de hoogste straf. De straf van herstel en intergenerationele therapie. Dat Shell in 1000 stukjes mag worden gesplitst en gespleten. En dat alle kracht in de regeneratie gaat zitten van het land en de mensen. Is de jury het hiermee eens? Oké, daar gaat Shell. Weg met Shell! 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 Pas op dat jullie er niet geraakt worden, ja? Midden achteraan, kinderen. Want anders hebben jullie allemaal hoofdpijn straks. Oké, dan gaat hij tegen het uitbuiten van de natuurlijke omgeving en mensen misbruiken. Alleen maar om rijk te worden en nog rijker te worden. En nog rijker. Oké, volgende. Harde stap eruit. Theo. Oké, volgende. Ja, zo lekker. Oké, dan gaan we de volgende. Dus we kunnen best wat voorzichtiger met de aarde omgaan. Oké. Wow, dat is ook champ. Oh. Yikes. Wow. Niet thuis doorgaan. Wow. Hij is nog niet open. Oké. Volgende. Pas op dat je niet een knal krijgt. Ga je gewoon zitten in Oké. Relax. Pas op. Jongens, pas op. Veel. Ah, oké, daar gaat hij. Oké, laatste. Zij mag. Nou, waar gaat hij dan? Oké, dat was Shell. Jongens, even een applausje voor de mappers. Dan hebben we nog een laatste aangeklaagde. En dat is, dat is Unilever. Unilever, een groot bedrijf dat biodiversiteit en voedsel, waar die bij betrokken is.
Nou, ik ben benieuwd wat Unilever allemaal op zijn hart heeft. Dus het gaat niet alleen om mensen, maar het gaat dus ook om bedrijven die zich schuldig maken aan het schenden van mensen. Nou, ik ben benieuwd. Ja, edelachtbare geachte juryleden, aanwezigen, goedemiddag. Ja, ik had het zo druk met het voorbereiden van zaken tegen multinationals dat ik me niet zo heel goed heb voorbereid voor deze. Maar waar het op neerkomt, edelachtbare Unilever, voor de context, is de grootste importeur van palmolie van Europa. En op hun website las ik zo net nog even in hoeveel landen ze actief zijn. En dat komt erop neer op 190 landen waar ze actief zijn. Het lijkt haast kolonialisme. Maar ik hoorde er net eerder een spreker vertellen dat kolonialisme een nieuwe vorm heeft. En dat inderdaad dit soort bedrijven. Waar ik neocolonialisme hoor ik hier inderdaad. Ja, ik onderstreep die term. Maar waar het op neerkomt is dat soort bedrijfsactiviteiten en in rapportages een bedrag voorkomt van een jaaromzet van 252 miljard. Staat aan de andere kant van dat gegeven destructie, onderdrukking, verkrachting, ecocide en genocide. En als ik daar context aan mag geven hoe zij onderdeel hebben gevormd van wat er gaande is in Maleisië. Bijna geen bos meer over. Vanwege de palmolie die ze in het globale noorden gebruiken voor allerlei producten. En aangezien Unilever de grootste importeur is van palmolie, wat ten koste gaat van bossen, in Indonesië in dit geval. En nu ook in Papua, waar mijn roots liggen. De grootste tropische eiland ter wereld met de derde grootste regenwoud. Heeft Unilever met hun bedrijfsactiviteiten direct dan wel indirect bijgedragen aan ecocide? Wat staat voor grootschalige vernietiging van ecosystemen. Mag ik even iets vragen? Maken ze zich ook schuldig aan monocultuur? Jazeker, want ons prachtige regenwoud, wat duizenden jaren in balans met de inwoners in stand heeft gehouden, moest plaatsmaken voor een uitzichtloze blik van palmolie. Kilometers en kilometers. Kilometers, zover de ogen konden zien, zag je palmolie. En er moet één ding genoemd worden, want Unilever is begonnen in de Congo onder het kolonialisme van Leopold, waar 10 miljoen mensen zijn vermoord en Unilever gratis arbeid had van de slavernij. Dit is hoe Unilever rijk is geworden en tot een imperium en een groot bedrijf is geworden. Op de moord van 10 miljoen mensen in Congo. Edelachtbare, heeft u dat vernomen, gehoord? Ja, ik geloof dat we... Belangrijk stuk wat ik graag aanschuif aan mijn pleidooi. En vervolgens worden de Papua's in dat verlengde uitgemoord. NGO's schatten 300.000, herstel 500.000 slachtoffers sinds de bezetting van Indonesië. Wat Unilever dus doet, is ze faciliteren een nieuw koloniaal regime. Wat ecocide en genocide pleegt tegen de inheemse bewoners van West-Papua. En andere delen van Indonesië, in Maluku, Aceh enzovoort. Dus bij deze edelachtbaren doe ik een beroep op de wetgeving en dat deze bedrijf gestraft wordt en de straffen dient die ze opgelegd hebben. Is de jury het daarmee eens? Zijn jullie het daarmee eens? Yes, ja! Nou, er zit er niks anders op om Unilever maar eens een flink pak slaag te geven. Wie is daarvoor te vinden? Of what they have. Bombokkelen. En kijken jullie uit dat jullie elkaar niet raken, AUB. Hoi.
Kijk, we hebben nu een paar van deze bedrijven natuurlijk hier naar voren gehaald. Maar dat betekent niet dat er meerdere zijn die in het volgende rechtszaak naar voren kunnen komen, denk ik. Dat we daar eens een keertje wat dichter naar kijken. Want er zijn er nog meer die zich schuldig maken ook aan clearcut. Met kettingen het bos leeghalen. Wow. Over visserij, over bevissing. Dat is ook een mooie. Oké. Ja, grootschalige landbouw, grootschalige veehouderijen. Wow, oké, volgende, want anders dan... Ik zie trouwens iemand in de publiek zitten, van wie ik denk die daar heel kort ook iets over zou kunnen zeggen. Frits. Frits. Even. Ja, goed. Leo bedoel ik, ja. Ik dacht dat Frits Terpstra. Maar die is net... Leo, kom even. Ja, jongens, ik heb nog even tijd terwijl ze bezig zijn. Om even hier... Leo van der Vliet, ik vergiste me even, want een goede vriend is recentelijk overleden. Hij is... directeur van het NCV, Nederlands Centrum voor Inheemse Volken. Misschien kun je Ja, goedemiddag allemaal. Leo van der Vliet, Nederlands Centrum voor Inheemse Volken. Ik ben een keer in Maleisië geweest. Ik reed daar 12 uur lang door Maleisië heen. En ik zag daar niks anders dan palmolie, palmolie en palmolie. En het bos was al helemaal verdwenen. En het gaat niet alleen over palmolie in Maleisië, het gaat ook over hout wat we importeren. En er zijn veel meer bedrijven bij betrokken, maar het is goed dat jullie deze gekozen hebben, want dit zijn wel hele grote boosdoeners. En het is fantastisch dat dit vanmiddag hier eindelijk eens tot gerechtigheid komt. Dank jullie wel. Oké, ik geloof dat de schuldigen allemaal schuldig zijn bevonden en veroordeeld door ons publiek en onszelf. Dus neem het mee naar huis, de gedachten, en dan gaan we afsluiten als het goed is met Charlene. Dat was heel bijzonder. We hebben een bijzondere rechtszaak gehad. We zijn nu wel bijna tot het einde gekomen. En ik wil even vragen of iedereen met een vlag even hier achter mij kan komen staan. Met de afsluiting. Iedereen met een vlag. Ja. Kom op het podium. Te laten zien dat jullie hier allemaal staan. Iedereen met een vlag? Ja? Passen we allemaal? Passen we? Ja, gaan we. En terwijl we hier staan in solidariteit, ziet iedereen dat wij hier de krachten hebben gebundeld. Daarom wil ik alvast iedereen bedanken, het hele publiek die hier aanwezig was. De sprekers voor het komen namens alle partners en organisaties. Initiatiefnemer Arales. En natuurlijk alle onze samenwerkingspartners van Democratie, Free West Papua, Matika Foundation, Kersi Foundation, Indigenous Movement, Matika, Amazon, Kurigara en de Amerikaanse Holocaust.
klimaat- en jongerenorganisaties. Middel de Klimaat Solidarity Coalition. En ook bedanken extra ondersteuning van de groepsloket Milieudefensie, Actiefonds en Alertfonds voor het mede mogelijk maken van deze demonstratie en ook de programmering rondom Indigenous Liberation. Ook volgend jaar gaan we weer iets doen rondom 12 oktober, dus wees erbij. En mensen die een plantje hebben gebracht, kunnen een plantje halen of je kan hem ruilen bij het podium hier bij de Kultroen voor wie eraan heeft gedacht. Laten we onze troep meenemen, we laten het netjes achter. En de manifest zal te lezen zijn op de website. Ik eindig met Marichivu. What do we fight for? Indigenous right! Ik wil iedereen bedanken. Nou ook namens mijn moeder, Roline Araimo. Zonder mama was ik hier niet. We gaan nu eindigen. Alle groepsfoto's met z'n allen. Ja? In de tussentijd wil ik iedereen met de Sambura of een trommel vragen om voorop te komen staan. Want we gaan Sambura spelen. Indigenous rights! Indigenous! Als ik zeg indigenous, iedereen zegt right! Oké? Oké! Indigenous! Right! Indigenous! Right! Indigenous! Right! Indigenous! Right! Amsterdam! Indigenous! Right! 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 Als ik zeg internationale, jullie zeggen solidariteit. Internationale! Solidariteit! Internationale! Solidariteit! Internationale! Solidariteit! Indigenous! Right! Indigenous! Right! Internationale! Solidariteit! Internationale! Solidariteit! Indigenous! Right! Indigenous! Right! Internationale! Solidariteit! Internationale! Solidariteit! Indigenous! Right! Indigenous! Right! Internationale! Solidariteit! Internationale! Solidariteit! Internationale! Solidariteit! Indigenous! Right!